Deze week wordt aan één kant het spoor tussen Huddegriep en Boetenpost vernaaid. Treinverkeer is daarom net mogelijk. Een grote machine die op het spoor dwaande is, haalt het oude bielsen eruit en vervangt deze voor nieuwe betonnen dwarslussers. En dat lukt een soort mensen die het werk een keer van dichtbij zien willen. Zo ook bij de spoorwegovergang op de Westerrijn. Wat ben je hier eigenlijk stond aan? Nou, ik was hier naar de winkel daar hier zo in Aldi. Nou, dat ik wilde even zien hier zo en hoe dat in kan zes. Weet je precies wat hier gebeurt? Jawel, het spoor wordt vernaaid aan deze kant. En dan komen oude bielsen eruit hellen, oude spoorstaven. En dan komt nij weer op. En de houten gaan eruit en dan komen betonbielsen weer in. Nou, geweldig om het even te zien, hè. Dat is leuk, om het even te zien, ja. En wat vind je van de werkzaamheden? Interessant, leuk. Ja, en het wordt heel snel. Sneller dan we verwachten.